Een hele maand lang had het hier zijn werk dien in de Zwijgermierden. Dit foksenraster is bedoeld om foksen bij de grijdevogelaaien voor te houden. Van half studenten hebben we onderzocht of dat echt slag is. Het blijkt voor ons echt dat het zeker heeft geholpen. Zeg maar. De schoolekster kuikens of de nesten die wij hebben gevonden, dat zijn er 3 in het raster, die zijn allemaal uitgekomen. Boeten het stek, wie dat een oorverhaal. Buiten het raster hebben we gemerkt dat er veel door roofdieren is gepakt. En dat er in totaal is er 1 nest uitgekomen. Maar die is ook al heel snel gepakt door een roofdier. Deze straaljeppen confronteren hier bij gelijks een harmeling. Bij Staatsbosbeheer binnen ze blij dat het raster helpt. Ja, daar ben we hartstikke wijs mee. Het is gewoon prachtig om te zien dat je in ieder geval dat er meer pieken uit het aaikroep binnen als vorige jaren. Het is zeker net het ei van Columbus. Het is vooral belangrijk in de tijd dat er aaien liggen. Zodra de pieken uit de aaien kroepen, dan gaan ze uit het raster waai. En dan kunnen we ze net meer zo beschermen zoals we eigenlijk hier doen. Het plan is dan ook om het raster in dit gebied takken meer uit te vrijtjen. En kapore plakken in Friesland die het foksenraster vertuten. Nou ja, die orengebieden in Zuidwest-Friesland die ben dus net op dezelfde manier onderzocht als hier. Het generale beeld is wel dat inderdaad hetzelfde een beetje als hier. In de fase dat er aaien liggen, dan het resultaat. Maar als er de piekjes uit de aaien kroepen en ze verspreiden, ja, dan staan ze toch wel bleed om nog meerdere gevaren van boet nou, zoals predatie van vogels. Een foksenraster alleenig kan het echt net doen. Het raster is eigenlijk maar een liets onderdeeltje van een heel scala aan dingen waar we hier dient hebben. We hebben nauw samenwerken hier met de boeren, het Kalmer Green. En ik nauw samenwerken met de WBE, de jagersvereniging. Die ben hier ook heel actief geweest om met de lachtbak toch de vossenstaan een beetje naar beneden te krijgen. En dat is goed slagen en die mensen hebben een heel soort tijd inzetten. En je zag wel dat je eigenlijk alles doen moet.